onderin. Marco! Hi, hi. Goedemorgen, middag. Goedemiddag. Horren.com, Horren. Horren.com, jazeker. Ja. Ja, en, maar wij hebben ooit bij elkaar in de klas gezeten. Ik moest eventjes schakelen toen je dat er net zei. Maar, lang geleden, hè? Het is al lang geleden. Ja, ja. We zagen er allebei toch een beetje anders uit. Jij wat meer haar, ik was wat slanker. Ja. En, ik ook. Nou, kwam ik een persbericht tegen vorige week. En Horren.com, ik wist niet eens dat jullie in Middelburg zaten. Dus daar word ik altijd al wakker. Ja. Maar jullie zijn ook echt een flink bedrijf. En jullie doen alleen maar in Horen, dus dat vind ik super interessant. Ja, ja, hele kleine niche opgezocht eigenlijk. En de laatste jaren ja, toch wel flink gegroeid, zeker. Ja. Maar ja, want Horen, bijna ieder huis heeft wel een Horen. En die heb je in alle soorten maten, dat weet ik dan nog wel. Maar ja. Leveren jullie aan heel Nederland of moet ik dat dan nog even zien? Ja, Nederland en België, Vlaanderen eigenlijk, Nederlandstalig België. Dus daar zijn we eigenlijk op gefocust. Dus mensen bestellen via ons gewoon iets op maat. Hè. Dus het is niet zo dat we dingen op de plank hebben liggen. En dan op het moment dat mensen bij ons bestellen, weten we van, oh, het moet zo groot worden, zo breed, zo hoog, die kleur, dat soort gaas erin, dan gaan wij aan de slag. En dan zorgen we dat de mensen het binnen korte tijd in huis hebben. Ja. Ja, wat normaal gesproken, want ik heb eigenlijk nog nooit een Horror gekocht. Maar ja. Als je nou naar een bouwmarkt gaat, staan die daar dan ook? Of Ja, daar staan de bouwmarkt horen, de zelf doe het zelf horen. Maar ja, ik weet niet of je het zelf wel eens geprobeerd hebt. Dan gaat dat niet helemaal lekker. Dan moet je het op maat gaan zagen. Dan ben je er een middag mee bezig. Dan hangt het weer net niet helemaal zoals je het wil. En na een jaar hangt hij er half bij en dan moet je opnieuw beginnen. Dus we hebben zoiets van, nou, laten we nou gewoon gelijk goede kwaliteit horen leveren. Dan kun je daar jaren mee vooruit. Ja, precies. En gewoon op maat. En, ik ben dan ook wel heel benieuwd naar, want jullie hebben allemaal hallen bijgebouwd. Ja. Of bijgekocht in ieder geval. Nou, kom even mee, dan laat ik het je zien. Er zit ook nog wat bekende hoofden, heren. Goedemiddag. Marlin, hoe is het? Ik wist ook helemaal niet dat jij hier werkte. Nee. Ik dacht dat jij wiskundedocent was, hè? Nederlands. Maar Nederlands, sorry. Ja, dat was ook heel wat anders. Dat was zo ver weg steeds. Dus ja. En dat is je broer, begreep ik? Ja, de founder. Ja, de founder, nou, die is ook druk met zijn headset. Ja. Maar die is ook gewoon gelukkig. Ja. Hoi. En kan je het goed vinden mee, broer? Ja, zeker. Ja, we doen het samen. En als je niet goed kan vinden met elkaar, dan gaat het verkeerd. Dus we kunnen echt heel goed met elkaar door één deur, hoor. Nou, dat is heel belangrijk. Ja, maar jij bent 2 jaar later dan hij ben je ingestapt. Ja, Erik is begonnen en toen dacht hij op een gegeven moment, via internet, dat lukt ook wel. Dan zijn we met z'n tweeën verder gegaan. Ja, ja. En dit, al die ruimtes die jullie hier hebben, dat is zowel opslag als productie, als expeditie. Ja. Het zit allemaal bij elkaar. Maar het is ook... Dit is ook echt de fabriek of de werkplaats? Ja, eigenlijk wel. Dus ja. We zijn niet alleen een webwinkel en niet alleen een verkooppunt, maar wij produceren het ook echt daadwerkelijk zelf. Ja. Ja. En is het dan één lopende lijn? Ja, dus we begint in de hal hiernaast eigenlijk. Oké, lopen we eens even daar naartoe. Ja, precies. We zitten hier nu zo'n 5-6 jaar geloof ik. En daarvoor zaten we op een andere plek. En wat zat hier voorheen in dit... Een glashandel. Een glashandel? En een kozijnhandel, ja. Oh, toch een beetje dezelfde hoek. Ja. Nou, hier wordt er gezaagd. Ja, heel veel van die profieltjes, of noem je het? Ja, precies. En hoeveel mensen werken hier? Ongeveer, ja, het is in de zomer veel drukker dan in de winter natuurlijk. Maar in de zomer zijn 20, okay. 25. Ja. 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 Nou, als het hier allemaal gezaagd is en in elkaar is getikt, dan gaat het hier naar de ingaasafdeling. Hoe noem je die afdeling? De ingaasafdeling. Oké. Okay. Wordt het ingegaasd, zeg maar, wordt het gaas in de frames gelegd. Dat is een mooi woord voor Scrabble, ik ga je ingazen. Kijken, wat gebeurt hier. Zijn jullie de ingazers van het bedrijf? Ja. Ja? Is dat leuke ingazen? Ja hoor, zeker. Ja? Ja hoor. Beetje relaxed werk? Jawel. Dat zit er wel strak in. Ja, ja mooi. Moet wat ook. Oh, daar heb je zo'n doek en dat trek je er dan gewoon met zo'n ding erin of zo. Ja, ja, in principe trek je het doek eroverheen, het snij je af. En dan zorg je dat het met zo'n paste erin wordt gerold. En als ik nou een horror wil met rood doek, kan dat? Of hebben jullie maar een paar kleuren? Hoe werkt dat? Rood doek, echt niet te geloven. Nee. Nee? Ik noem bewust een... We hebben van alles, maar rood, hè? Nee. Nee, nee, maar er zijn wel meerdere kleuren dus inderdaad. Ja, ja. Grijs, zwart. En ik zag net bij de ingang dat jij het gezicht bent van het bedrijf. Ja, wie ben jij? Ik ben Kim. Dag Kim. Hallo. Maar jij bent ingazer en gezicht van het bedrijf? Ja, ingazer, maar af en toe de rol ook. Dus, maar er wordt wel een beetje gewisseld ook van... Ja, ligt eraan waar het druk is en waar ik bij kan springen. Dus, en hoe lang werk je hier al? Jaren 5.
Ja, dat is dan zolang deze locatie bestaat eigenlijk dan. Ja, ja. En jij ook, hoe lang werk jij hier? Dit is mijn vierde jaar, vier zo goed. Ja. Oké, okay, ja, want is wat de mensen die ik zie zijn allemaal redelijk jong. Volgens mij ben jij, zijn jij en je broer wel een beetje de oudste hier, of niet? Niet oudst, maar wel een van de. Ja, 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 precies. Nou, ja. Natuurlijk maar oud, bedankt hè. Mooi, mooi jong, jong bedrijf toch? Ja. En dan hebben we hier de inpakafdeling. Er wordt ook hard gewerkt met tablets. Het wordt allemaal... Het allemaal ja, want de bestellingen, komen die hier binnen of komt dat bij jullie op kantoor? In feite op kantoor, maar dat wordt hier, zeg maar, gaat gelijk door naar de computers hier. Dus ze weten, ja, het wordt allemaal digitaal, zeg maar, allemaal gaat het door het systeem heen. We hebben een eigen systeem gebouwd, productiesysteem, zodat we precies weten waar elke hor is. En dan, ja, dus weten zomaar honderden horen op een dag. Ja, het kan ook zo maar zijn dat er in een week opeens een piek is van 300 horen. Kan je die dan, heb je ook een gegarandeerde levertijd? Dat is het spannende ervan. Want ja, als wij op de website zeggen wij leveren binnen 6 werkdagen, niet wat, dan moeten we dat ook doen. Dan moeten we niet 8 werkdagen van maken. Nee. Daar zit wel een uitdaging in. En als het ineens heel warm wordt en er wordt heel veel besteld, ja, dan moet je ook ineens heel snel kunnen. Maar je hebt ook wel van die dingen dat er opeens een vliegenplaag is of zo, dan heb je ook opeens ook een piek in de vraag misschien. Ja, dat zou wel kunnen. Ja, van die dingen. Ja, ik heb het er nooit in verdiept, maar ik stel me het zo voor, hè. Ja. Nee, hier is ook allemaal verpakkingsmateriaal. Ja. Hier is ook de hip-hop. Ja, een beetje muziek. Muziek terwijl je werkt zeker, heel belangrijk. Ja, arbeidsvitamine noemen ze dat weer. Ja. Dit is een van de nieuwe hallen dan, of nieuwere? Ja, dit is een aanbouw. We hadden ruimte nodig. Dus dat hebben we met de aankoop van de buurman eigenlijk gedaan. Dus dit is de expeditie. Hey, en ik zie hier nu staan Grandeur Horren. Is dat dan een submerk van jullie? Of? Ja, dat is het merk waaronder geleverd wordt. De Grandeur is eigenlijk een beetje wel een topmerk in de markt. En we willen eigenlijk geen concessies doen, mensen via internet bestellen. Weten ze niet wat voor kwaliteit ze krijgen. Dus we willen absoluut geen concessie doen aan die kwaliteit. Dus als ze iets bestellen, moeten wij zeker weten dat ze de beste kwaliteit krijgen. Maar jullie bedrijfsnaam is voluit dus Horn.com en jullie merk is Grandeur. Ja, dat is het merk dat we leveren. Dus ja, precies. Ja, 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 ja. Wat ligt hier dan allemaal opgeslagen? Dat zijn ook allemaal profielen? Of? Ja, dat zijn hordeuren die we op voorraad hebben alvast. Een paar duizend. Dat is een flinke voorraad. Ja. Dat klopt. Maar ook dat is van belang om te hebben, om snel te kunnen leveren natuurlijk. En hoe moet ik dit nou voor me zien? Want jullie zijn nu eigenlijk wel een soort aan het uitbreiden. Zit er nog meer groei in? Heb je nog grote plannen? Andere dingen? Ja, we hebben dus nu niet alleen het pand gekocht hier, daarnaast, bij de buurman, maar ook het terrein. En dat terrein is weer behoorlijk groot, dus we kunnen nog verder uitbouwen als we zouden willen. Dus we hebben nu nog geen plannen, we zijn net hiermee open. Dus niet dat je ook van, we gaan er ook kozijnen bij doen of zo, dat soort... Nee, we hebben... Natuurlijk is dat... Bijvoorbeeld in de winter is het helemaal niet druk bij ons. Want ja, hoor, dat hebben mensen in de zomer nodig, niet in de winter. En dan is de verleiding natuurlijk groot om te denken van, dan ga je andere dingen doen. Ja. We gaan kachels verkopen of we gaan raamdecoratie kopen of kozijnen. Maar we hebben er eigenlijk voor gekozen om echt heel erg te focussen op één product en daar gewoon heel goed in te zijn. Ja, nou ja, ik vind het wel heel duidelijk. En ik vind het op een of andere manier toch heel leuk. Dan zeg ik van, nou, oude klasgenoot, die zit tegenwoordig in de horn. Ja. Ik vind het zo rot worden, hè? Horn. Ja, ja, je moet er even aan wennen. Kan je 10 keer snel achter elkaar zeggen, probeer eens. Horror. Ja. Dan wordt het horror, hè? Hey, dankjewel voor je toelichting en veel succes verder met het bedrijf. Dankjewel.